Waar zijn we mee bezig? Wat ik gisteren heb meegemaakt is met geen pen te beschrijven. Ik ga het jullie daarom ook laten zien. Mijn lieve vrienden Erik en Sophia verzorgen al 4 jaar lang dagelijks Sophia de moeder. Elke dag gaan zij naar het verzorgingstehuis. Brengen haar een stukje kibbeling, wat te drinken of iets dergelijks. Met de coronatijd kan dat niet meer, dus zij doen dat nou voor het raam of door het raam. Nou werden zij zaterdagochtend wakker gemaakt door de politie en kregen zij een brief door de politie uitgereikt. De politie speelt dus tegenwoordig al postbode. Dat is belangrijker dan het welzijn van de mens. Ze waren niet meer welkom op het verzorgingstehuis omdat ze de week daarvoor het raam 5 centimeter verder hadden opengedaan dan toegestaan. Sophia dacht dat de moeder dood was met deze 2 agenten aan de deur. Gisteren zijn we naar het verzorgingstehuis gegaan om haar moeder te vertellen dat ze haar moeder een week niet kan zien. Dat dat niet mag van het verzorgingstehuis. Mensen, oudere mensen, snappen dat soort dingen niet meer als hun kinderen niet meer op bezoek komen. We zijn er nog geen 5 minuten geweest. En een half uur later stond de politie wederom bij de deur van Sophia. Met een arrestatiebevel, met een bevel tot binnenvallen. Waar zijn we in Nederland mee bezig? Kijk naar deze beelden en oordeel zelf. Met suiker op en door de helft. Dus we gaan nu weer. We zien je nog een paar dagen komen. We gaan iedere dag niet te bellen, goed? Ja? En over een paar dagen gaan we het niet doen. Daar gaan we het niet doen. Oh, ja. Het zo, mama. Ja? Dag lieve. Nee, is goed. Nee, dat is het niet, mama. Dat is goed. We komen net bij je moeder vandaan en ik schrok eigenlijk wel wat ik daar aantrof eigenlijk. Ja, die emoties, hè, die zitten bij mij gewoon heel erg diep en die komen dan omhoog. En, ja, natuurlijk afgelopen zaterdag kregen we die brief dat we gewoon een week lang niet mogen komen. Omdat we dus een week daarvoor niet volgens de regels hebben gehandeld en dan het raam. In plaats van zo'n stukje open stond, dat mijn moeder gewoon mijn gezicht er doorheen kan zien. Dat ze op 3 meter afstand staat en ik gewoon met haar kan praten. Ja, maar jij kreeg niet zomaar de brief. Want wil je maar alsjeblieft nog 1 keer vertellen hoe jullie die brief kregen? Nou, het was zaterdagmorgen en we sliepen. Dat is onze uitslaap of vanochtend af en toe. En we kregen een belletje van onze huistelefoon. Die pakken we op en is dat onze zoon, onze jongste. En die zegt, pap, mam, staat politie voor de deur? Dus wij schrikken ons helemaal rot van, wat is dat dan, hè? Doet er wat op, is de oma dood? Dat is het eerste wat ik dacht. Ik denk, mijn moeder is dood. En dan staat er geen politie voor de deur. Maar we gingen kijken, toen zaten ze alweer in de auto. Dus Erik is naar het politiebureau zelf gegaan, dus we gaan bellen eerst. En toen kregen we die brief. Een brief van de zorginstelling dat we niet meer langer welkom zijn sinds voor een week. Voor de goede orde, jullie hebben een brief van de politie overhandigd gekregen. Ja. Dat jullie niet meer welkom zijn in het verzorgingstehuis. Ja. En is dat een brief van de politie ondertekend door de politie of is dat een brief van het verzorgingstehuis? Van meneer Art Kleijer, dus de crisismanager van de instelling in deze coronatijd. Van de zorginstelling, bezorgd door de politie. Dus ja. De politie in mijn optiek speelt nu postbode. Nou, het zijn denk ik hele dure postbodes met geld van de belastingbetaler om dit een klatje af te leveren. Maar de schrik bij de mensen in huis is heel groot. Ja, dat valt op. Daar voelen ze aankomen. En het is eigenlijk niet anders. We zitten alleen maar met een bureau bij. En dan gaan wij niet de jongens, gaan we niet verder, dit is flauwkul, hè? Ja. Wij hebben ook alleen maar de opdracht gekregen. En het is niet om de rest voor niet gebeurd. En onder welke reden? Waarom dan? Voor huisredenbreuk worden jullie beide aangehouden. Beide aangehouden? Dus je laat mijn zoon van 16 hier? Ja.
Zover wil ik niet laten komen. Op dit moment moet dat helaas. Ik ga niet mee. Buiten heet het raad aanhouden? Ja. Hey, heet het raad. Nee, ik ben er nee, niet. Dat is het niet. Nee, maar het is heet inderdaad. We zijn alleen door aan het onderzoek. Dus vandaag door van vlog en vrienden mee te gaan. Ja, ik ga eerst even naar de afrikaan bellen. Hij gaat huis niet uit. Kom maar binnen. Sophia, laat even de deur open. Ze zijn niet uitgenodigd. Ik film het gewoon even. Ging laten zien, maar... Wil je de mat ging lezen? Dat jullie hier aan meedoen, is schande. Ja, ik vind dat heel vervelend. Mijn privé. Wilt er nog iemand bellen voor uw zoon? Nee. Dat mag niet, ik zie er niet. Ik? Ja. Maar ik wil dat jij bij mijn buurt blijft. Ja. Je hebt de 1,5 meter aan te houden. Ja, u moet wel met ons mee. Naar het bureau. Nee, en, ik ga niet mee. Wij willen heel graag dat er nog een hele rustig manier gaat. Dat we gewoon uit de achterlaat gaan pakken. Maar ik moet echt gewoon met de handboeien mee. Dit is schandalig wat jullie doen. Mag je met mijn handboeien afvoeren? Waarom gaat het niet? Ik begrijp heel goed dat mijn moeder gevangen wordt gehaald. Ja. Dat is niet dementerend. Ja? En ik wil gewoon bij haar zijn en haar spulletjes geven, wat ik dit keer mag doen. En dat mag ik nu ineens niet. Ik stel je even de volgende vraag. Ik vind dat onderzoek een kleine vreselijk onrecht is aangedaan. Heel erg. Ik vind het de grootste lul van het hele onderspul. Art Kleijer? Ja. Art Kleijer. Ik weet niet hoe dat naam is. Nou, die praat niet meer. Sophie, stop met mij. Even stop nu. Ja, Aad Kleijer is de manager van Sonnenfrank, die het die nodig vindt om ons daar is. Mm-hmm. Erik, maar ik ga heel hard tekeer. Ik moet mijn medicijnen nu zijn. Dat mag je ook gewoon. Nee, Erik, mijn hart bonkt zo erg dat dit fout gaat. Weet je waarom ik al medicatie heb? Mijn hart klopt. Hartstikke meter.